zo'n Friese sporters op de Spelen. Liets gokje, hoeveel medailles? Zo'n Fries. Vanuit Friesland? Ja. Ik denk dat wel mijn peer thuis komen, maar ik geef me net wagen naar Siever. Iedereen wist voor even waarom op de Spelen. Hoe is dit voor je? Ja, gek. Ja, toch wel weer de winterspelen, maar nu niet meedoen. Dus nu aan de andere kant. En ik ben heel benieuwd hoe het gaat zijn de komende 2 weken. Het is voor mij de eerste keer dat ik zelf net met mij toch. Dus ja, het is wel een vreemde gewaarwording, maar ik ben eigenlijk wel heel blij dat ik die stress in me heb. En nou is het volle meer ontspannen. Hè. Er leidt natuurlijk 0 druk op. Dus ja, het is vol relaxter. Rintje Ritsma, ben je nou officieel een legend nou is het jas gewoon hast? Blijkbaar ja. Terwijl dit Joske wordt denk ik. Ja, daarvoor natuurlijk net. Maar nu wel een keer. Hè. Dan verhoort het alles. De kop stiet naar oren dingen is maar. En, maar goed, dit ken op Zandij als Joert, maar de 3 kilometer van de vrouwen. Ken dit tussen toch en dat is goed te combineren. Dus ben je hier even een paar uurtjes en dan gaan we weer terug. Hoe is contact met oren legends? Hast maar ze sprutsen? Ja, zeker. Ja, nee, tuurlijk. Ja. Zo'n hele hoop ken ik wel natuurlijk al van eerdere Olympische Spelen natuurlijk. Maar daar ben ik wel een paar bij. Die ben echt wel een stukje ouder. En dat is wel grappig nog hun verhaal te jaren. Dus ja, dat is sowieso hartstikke leuk. Bij de man zal het wel een taaie spelen worden. De meeste kans op medailles hebben bij de vrouwen. Teamonderdeel maakt natuurlijk nog wel een beetje kans. Dus ja, wij bij Nederlands schaatsland, we moeten altijd wel wat medailles helden. Maar een ultieme score, een high score, geven we je net helden.